je wil met naast de jullie van. Ja, kijk nou, zet hem uit, joh. Een stuk als zelf. Nee, dat moet je verwarren nog niet. Kom, ik heb mijn naam gestaan. Kom in de zijn. De laatste finale is dan op stapel geweest van de juniorgassen. Ze gaan door de Jim Jutten en Maaikerk. De eerste minuut is voorbij. De Rudy van Assen in de tweede. En Kevin Aans op de derde plaats met een stappen van 522. De 501 inderdaad. De regerend Nederlands kampioen Jimmy Hulp aan de leiding. De 500 natuurlijk van Rudy van Assen en de 522 uit Apeldoorn. Kevin Aans op de derde plaats in de show. En de 553 van Jan Konings. Want we zijn de eerste 500 momenten gedaan. En zo gingen we dus van ook de finale in. Alleen Kevin Heuk is een plaatsje opgeschoven. En die plaats wordt daar toch wederom. Achterbakken ook zeggen door de Stijn van Blauw. Maar die mannen trekken zichzelf met de problemen. Met de bewegingen. Staat er maar 22 op de 5e plaats. Kevin Aank. Ik ben hier van de
Even wachten, zo'n leven is bij me ook niet meer. Ja, dat is maar gedaan al. Ik weet dat jullie voordat ook weer thuis moeten zijn. Jimmy Hopper, René van Asselt. De 553 van Jarlonix, de 554 van Monique Uyper, zat erachter de 522. Kevin Uyper, zijn gaan er tussen. Jimmy Hopper, de stuurder, de 5. En zij zijn vertrokken. Van Asselt, die komt uit bijna de eerste afgedaan, wist u. Hij zou dus Jarlonix achter zich moeten hebben. Hij heeft een plaatsje opgeschoven. De kostuur van Monique Uypers aan de andere zijde op de vijfde plaats. Leider in de wedstrijd staat voor 501. Jimmy op de verdediger als avonds voorbij komt nog 6 ronden. De 5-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 
al bij van Emmel. Langzaam met Willems. Pak de tweede vrienden binnen zijn deur. En dan zo Jimmy Willems. Niks en Kevin ook nog steeds op de vierde plaats. Verwacht nog steeds die 554 van Monique Kuipers. Ja, hij mist de start zo'n beetje. Anders had hij wellicht in de buurt kunnen blijven. Rudy van Asselt. Hij moet toch voor zich wilden. Deze stap voor 501. Jimmy Rudy van Asselt op de tweede. Nog steeds de 553. Ja, dat doe ik. En dan achter de 501. De 54 van die Kuipers. En de 549 proberen na het was zo van Doren. Bij de wedstrijd met de zwaarsters nog drie rondetje rijden. Jimmy Hoop uit de Nijkerk, daarachter de Walter Leubaan. Rudy van Assis, de 553, Jarno Niks en de 522 van de Kevin ook. Aan de binnenzijde gaan we proberen in de derde plaats te verschalken. Monique Kuipers, zij op dit moment nog steeds aan de andere zijde op de vijfde plaats. Maar Rudy van Assis gaat het moeilijk krijgen. Jimmy op twee ronden. Rudy van Assis gaat het moeilijk krijgen. En dat is de 553, Jelmo Links en de 522 van Kevin ook in de Rudikamp. Ook aan de binnenzijde. Ook schuift op de plaatsje naar de derde. De lichtopjaagd ook naar stad op 504, Rudy van Assis. Het is nog bij de rond. De 553 van Jan Donnix die het buitenop al gaat proberen. Laatste ronde voor Jimmy op. De tweede plaats als tijdens Rudy van Assen. Kevin. En dan hebben we de tweede ronde. Een rode vrachtige situatie. Dan zien we daar tegen de boel aan leggen. Ja, een andere het applaus is aan de beker, de handen omhoog, ongedeerd uit zijn buurt te kunnen kruipen. Tegen de keurige buiging, ja, dat hoort erbij natuurlijk. De veiligheidsvoorschriften die zijn natuurlijk van dusdanig dat het de rolkooien allemaal gecertificeerd moeten zijn. Net zoals de helm, de nekband. En de brandvertragende overal is geen brandvrij overal, maar een brandvertragende overal natuurlijk. Junior Emmers meer zijn werk. En alles gebeurde bij het ingang van de laatste ronde, dus ik neem aan dat het is einde oefening. De laatste ronde, junior. Dat is wel wat. Laat er niemand in je rondje van de boel allemaal.
Ja, inderdaad, dat betekent dat het was Jimmy op voor Rudy van Astrid, de 522 van Evenaak. De 553, dacht ik, van Jaren Onyx op de vierde plaats. De mensen.